Instappen! Welkom bij de wegen van het tiert. Wij van Sjoerd en Sa wensen je een noffelijke reis. Bestemming onbekend, maar ondervinding onbetaalbaar. Geniet je van deze reis en let vooral de bagage lezen. Want het is maar eerlijk wezen, daar haal je al meer dan genoeg van in uw leven.